Hoi. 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 Ja, wat zijn je? Laten we maar eens even zien. Zo. Wat doe je? Spelen. Wat hè? Ja, gewoon een jatje. Schommelen. Toppetje. En wat ben je van elkaar? Familie. Dat is mijn neef en mijn neefje. Je hebt een stoere zonnebril op, man. Het is een speciale glazen die van kleuren. Dat dan ik en Inte dan net les van de zinnen krijgen. We zijn slechtziend. Ik zit op een speciale scalle. En daar helpen ze mij ik een beetje. En Inte zit nog op die scalle. Interdos is op een gewone basisschool? Ja. Ik heb eerst in Grace zitten en dat wou ik eigenlijk net echt. In Grace helemaal? Ja. Wat wie dat voor squallen dan? En fysioscholen heet dat. Wat betekent dat? Nou, voor blinden en slechtziende mensen. En dan ben ik, en dat wou ik net meer, dus ik ben hier weer rondkwam. Toen ben ik hier op school. Maar ook is het in Grace? Ja. Dat was een mooi voort. Ik ging met een taxi. En Oekraïne. Wat is dan heel oors op die squallen in Grace als dat het hier is? Ja, Hier ben is- ik gewoon normaal mensen gewoon. Ja, gewoon normaal mensen die ook goed kunnen zinnen zijn. Ja, dat mijn scalle net. Nou, ik word gewoon wat vaker met vriendjes en zo dat zien. En Doe heeft dat net. Ik zit soms hier, ik heb juist om met een vriendje jatten. En toen... Ja, hier heb ik volgens mij minder vriendjes dan op mijn scalle. Hoe merkst je dat zij minder zien kennen? Nou, dat ze een bril heb. En soms zeggen ze iets net wat ik dan van 4 fut zeg. En ja. Misschien wel handig, maar verstappen zien. Ja. Ja, is dat zo? Ja, soms is Intem dan, maar dan zei hij is maar dat hij net alles kan zien. Van 4 oudstond wie het is en zo. En ik er dan wel weer. Baalst er wel eens erg van. Dat is minder just als horen. Maak het net zo vol. Soms wel, maar soms ik het net.